gevuld. Wat zijn voor jou dingen die goed gaan en minder goed gaan in de wijk? Nou, wat ik heel erg leuk vind is de saamhorigheid in de wijk. En mensen letten erg op elkaar. Als er wat is, dan wordt er goed over gepraat. Wat ik minder vind zijn de parkeerplaatsen. Hadden ze het anders ingedeeld, hadden ze gewoon veel meer auto's kwijtgekund. Iedereen loopt erover te mopperen en te doen. De speelplaats bijvoorbeeld, daar kan ik niet in omdat ik in een rolstoel zit. En dat hebben ze met grind en gras en beukensnippers gedaan. Dus ik kan nooit met mijn nichtjes gezellig naar de speeltuin. Ja, dat vind ik heel jammer. Wat vinden jullie dat er goed gaat en minder goed gaat? Ja, dat vond ik al een lastige vraag net. Heel kort. De voorzieningen voor die kinderen om te spelen, dat is allemaal erg goed. En alle bedrijvigheid aan de Amsterdamse Straatweg, dat zou wel wat knapper kunnen. Het aanbod en de sfeer die de straat met zich meebrengt, volgens mij kan dat beter. Ik zou me daar ook wel graag voor inzetten. Dus ik heb net mijn gegevens achtergelaten. Vandaag worden de vragenlijsten ingevuld en gesprekken gehouden voor wijkambities. Wat houdt dat dan precies in? Nou, wijkambities is eigenlijk het maken van een document waarin staat wat belangrijk is voor de bewoners en ondernemers van Noordwest. En Noordwest is een hele grote wijk van Pijlsweert, Ondiep en Zuilen. En wij vinden het heel erg belangrijk om te weten wat er nou precies in de verschillende wijken en buurten speelt. Zodat de gemeente beter rekening kan houden bij het uitvoeren van een aantal dingen. Wij merken gewoon dat als je gesprekken hebt met mensen, dat je dan het beste kan achterhalen wat mensen belangrijk vinden, maar ook het waarom. Hoe lopen die gesprekken? Over het algemeen komen bepaalde dingen toch wel terug. Het gaat echt om de woonomgeving, leefbaarheid, of het schoon is, of het heel is, of het veilig is, of de politie het goed doet. Dat zijn meer de issues. En vaak vind ik opvallend, en dat vind ik ook prettig om te horen, zijn mensen wel tevreden met hun eigen woning. Over hun buren zijn ze positief. Daar vraag ik altijd expliciet naar van, heeft u het goed met uw buren? Ja. Dus dat vind ik allemaal weer mooie punten. Dat zijn een beetje de trends die ik er zo nu uithaal. Wat gaat er goed en wat gaat er minder goed volgens jullie? Wat ik heel leuk vind aan deze buurt zijn de verschillende etnische achtergronden. Heel veel mensen van verschillende culturen wonen hier samen en dat vind ik heel erg leuk. Wat op mij betreft nog kan verbeteren, ik zou graag meer groen in de wijk willen. En toch ook de veiligheid wel, want er zijn toch wel vaker gevechten of onrust op straat. Valt jou dat ook op? Er is ook meer leegstand nu, want we wonen hier nu 2,5 jaar. Er is tegenover ons ineens veel meer leegstand. Dat is wel jammer eigenlijk. Wat gebeurt er nou uiteindelijk eigenlijk met die vragenlijsten die worden ingevuld en al die gesprekken die worden gevoerd? Wat doen jullie daar concreet mee? Die vragenlijsten brengen wij terug tot een soort document waarin staat wat de belangrijkste prioriteiten zijn voor Noordwest. En in dat document zie je ook wat dat is voor Zuilen, Ondiep en Pijlsweert. En wij proberen dat zoveel mogelijk om te zetten in acties vanuit de gemeente of vanuit andere mensen die in de wijk werken. Denk bijvoorbeeld aan woningcorporaties of denk aan de politie. Ik zag u net naar de wethouder toe lopen. Wat heeft u hem gevraagd? Nou, we hebben op de Huis van Zuilenlaan een braakliggend terrein liggen. En als buurt zouden we deze graag willen gebruiken als moestuin, speeltuin. En dat de buurt er gebruik voor kan gaan maken. Wethouder, ik zag u net met verschillende buurtbewoners spreken. Wat heeft u zoal gehoord? Wat mij opvalt is dat mensen zeggen van op zich gaat het steeds beter in de wijk. Het wordt mooier, schoner, veiliger gevoel ook. Maar er zijn ook heel concrete problemen die mensen aankaarten. Van te veel fietsen op de stoep, waardoor je er met je rollator niet meer door kan of met de kinderwagen. Problemen in de zorg, van hoe kom ik snel bij de goede huisarts terecht. Problemen met plekken die niet worden schoongemaakt. Ik woon hier al jaren in Zuilen. Op de vochtplantsoen, sorry dat ik zeg. Geen vochtplantsoen. Omdat ik zie dat metro's daar heel weinig doet. De huur gaat elk jaar omhoog, maar het gebeurt niets. In een ander punt over groenzuilen. Daar zijn heel weinig plekken waar onze kinderen kunnen spelen. Ik moet elke week of de weekend met mijn kinderen altijd naar Overvecht gaan. Park de Gagel. Ja, Park de Gagel. Daar staat de wethouder. Hij gaat over groen. Ik weet niet of je hier bent langsgekomen naast de vocht, maar waar de kleine speeltuin waar mijn kinderen gaan. Ik moet altijd opletten, want dat is echt gevaarlijk, levensgevaarlijk. Heel oude spullen, heel oude schommels, hele oude glijbaan. Ik kan niet met mijn kinderen daar gaan. Het is echt naast mijn huis, maar ik ga naar Overvecht met mijn kinderen liever dan Zuilen. Ja, als een glijbaan of een schommel echt niet veilig is, dan moeten we daar natuurlijk wat aan doen, zodat u ook in de buurt kunt spelen met de kinderen. En verder heeft Overvecht hele mooie speeltuinen, dus dat snap ik ook wel. Maar het is ook fijn als het in de buurt gewoon goed geregeld is.
En voor diversere bevolkingsgroepen die hier in Zuilen leven, die en niet op de computer zitten en de wijkbureaus niet kunnen vinden. Wat doet hij voor dat soort mensen? Juist daarom staan we hier. Want iedereen doet boodschappen. Bijna iedereen doet boodschappen. En die mensen proberen we hier ook te bereiken. Heeft u die mensen al gesproken vandaag? Ja, ik heb een aantal mensen gesproken die zeggen van ja, computer, dat doe ik niet aan. Of naar het wijkbureau, daar kom ik nooit. Maar nu ik je toch spreek, zeggen ze dan. En dan heb je toch weer een verhaal te pakken wat je niet zomaar anders binnenkrijgt. Tot en met aanstaande maandag 20 mei kunt u nog aangeven wat u belangrijk vindt in uw wijk. Dit kan via www.utrecht.nl/wijkambities.